Hallo, mijn naam is Hugo Nijg. Ik wil u graag wat vertellen over de optie grafieken in ons Cercovisie-programma. Wanneer we het Cercovisie-programma openen, kunnen we de grafieken selecteren met behulp van deze knop. Deze knop switcht de hyperlink-functie die in ons programma zit, dus het doorlinken naar een instelpagina uit. En daarvoor in de plaats komt dan de grafiekselectie. Met behulp van de grafiekselectie kunnen we eenvoudig de grafieken selecteren die wij willen zien. Dus wanneer we graag de temperatuur van kast 2 willen bekijken, ten opzichte van het luchtingssetpoint, verwarmingssetpoint, vochtdeficitmeting, vochtdeficitinstelling, klikken we deze er op deze manier bij en vinden hier in het grafiekoverzicht al deze grafieken terug. Onderin wordt per grafiek aangegeven welke kleur overeenkomt met de daarbij behorende grafiek. Dus de kasttemperatuur is de rode grafiek, het luchtingssetpoint de blauwe grafiek en het verwarmingssetpoint de groene grafiek enzovoort. In ons grafiekenprogramma is het eenvoudig om in en uit te zoomen. Met behulp van het muiswiel kan eenvoudig op deze manier de grafiek in en uitgezoomd worden. Dat kan ook met behulp van de eenheidsschaal en met behulp van de tijdschaal op deze manier. Ook hebben we de mogelijkheid om meerdere grafieken uit meerdere afdelingen te tonen. Daarbij klikken we even een andere afdeling aan. We kunnen dan de daarbij behorende grafieken selecteren op deze wijze. En we zien die ook hier in het grafiekvenster erbij komen. Wanneer u nu met regelmaat deze grafieken wilt bekijken, dan is het erg handig om deze grafiek op te slaan in een set. Met het opslaan van deze grafiek in een set wordt niet alleen onthouden welke grafieken er op dit ogenblik aanstaan, maar wordt ook weggeschreven welke kleuren u daarbij gebruikt heeft, welk tijdsinterval u onderin de grafiek heeft staan en welke notities u eventueel bij de grafieken heeft gemaakt. Het opslaan van een set kan met behulp van deze knop, opslaan als set. Daarbij heb ik de keuze om een nieuwe set te maken of een reeds bestaande set te overschrijven. Ik kies voor de naam van de set. In dit geval zal ik hem grafieken van kassen 1 en 2 noemen. Tevens hebben we de mogelijkheid om een icoontje aan deze set te koppelen. Met behulp van deze keuzeknop kan ik kiezen voor een ingebouwd pictogram, dus uit onze bibliotheek. Heeft u een icoontje op het internet gevonden wat u zou willen gebruiken, dan is ook dat mogelijk. Dan kunt u het pictogrammetje downloaden uit een bestand, gebruiken uit een bestand. In dit geval kies ik voor het ingebouwde pictogrammetje. En dit vind ik wel een leuk pictogrammetje. Ik selecteer die. En met het opslaan van die set is deze nu bewaard gebleven. Wil ik de volgende keer deze set bekijken, hoef ik niet weer al die grafieken één voor één aan te klikken. Kan ik hier in het grafiekvenster de betreffende set opzoeken. Dit is de set die ik zojuist heb opgeslagen. Dus met het aanklikken daarvan heb ik direct inzichtelijk wat we zojuist als een set hebben opgeslagen. Grappig om te zien dat van de eerste 9 sets er ook met sneltoetsen gewerkt kan worden door gebruik te maken van een control-toets en een numerieke toets. Dus eenvoudig met ctrl 1 kan ik de eerste set bekijken, ctrl 2 de tweede set, ctrl 3, ctrl 4, ctrl 5. Kunt u zeer snel de eerste paar sets doorlopen, analyseren en bekijken. Heeft u nog vragen? Neem gerust contact met mij op. Ik help u graag verder.